Stichting Rumas helpt jonge drop-outs. KBF Caravaan gaat verder. En hoe vaak geef jij een compliment? Goedenavond en welkom erbij. Een paar dagen geleden zag je hier het verhaal van Stefano. Hij was een drop-out en heeft met een beetje hulp van de Stichting Bouwsteen wat moois van zijn leven gemaakt. Maar er zijn nog meer kinderen als Stefano. Stichting Rumas helpt deze jongeren al een paar jaren. En 18 februari jongsleden startte deze stichting met een Amerikaans project. Het Amerikaans project heet Agenaar en is bedoeld om jongeren die te vroeg zijn gestopt met school een tweede kans te geven. Het project is al opgestart in 16 andere landen en is dus nu ook te volgen bij Stichting Rumas. De naam Agenaar heeft een speciale betekenis. A is om te, Ganaar is winnen. Hier kom je om te winnen. Agenaar. Je begint met een sportfase en daarna heb je een theorie voor het vak wat je hebt gekozen. En dan ga je stage lopen en dan heb je een baan. De jongeren die meedoen aan het project zijn vaak al een tijdje gestopt met school. Waarom deze jongens stoppen met school verschilt per kind. Ik was mijn toekomst aan het verspillen. Er werd zoveel tot me gepraat door mijn familieleden en zo, vooral door mijn tante. Die vaak als een moeder achter me stond, veel gepraat, totdat ik het zelf ben gaan beseffen van, hé, wat doe ik met mezelf? En zo heb ik me ingeschreven en tot nu toe, alles wat ik fout deed, heb ik weer beter kunnen doen nu. Ik was thuis niks te doen, maar ik ging wel voetballen. Mijn trainer heeft me gemotiveerd om hier te komen bij een school om een les te volgen. En zo ben ik naar je gekomen. Ik zat niet meer op school omdat ik financiële problemen had. Het Agena-project helpt jongens als Jofrendi en Roberto om weer op het juiste pad te komen. Ze leren hier veel verschillende dingen. Hoe je moet omgaan met anderen. Respect en behulpzaamheid. Ja, en wat nog meer. Communicatie. Ja, dat is het. Al stap je met het verkeerde voet uit bed. Toch, zolang je hier bent, lach je automatisch. Krijg je automatisch een goede dag. Via het Agena-project kunnen deze jongens dus weer alle kanten op. Ze kunnen een opleiding volgen of ze leren hoe ze een eigen bedrijf kunnen opstarten. Voor Jofrendi en Roberto betekent dit dat ze nu een heel mooie toekomst voor zich hebben. Ik ga werken. Ik ga de bouwrichting volgen. En daarna ga ik, ik denk dat ik animer ga worden. Ik zou heel graag Morika bedrijf willen opzetten. Ja, dat kan zeker, via Rumas. Zeer zeker. Jongeren van Suriname, denk aan je toekomst. Denk aan morgen. Denk je Tamara. Because Tamara Samora mooi ligt nu. Mooie plannen dus voor de toekomst. Roberto komt in actie en wie weet koop jij gauw wat lekkernijen bij hem. Boten voeren aan en af. Vol met kinderen vanuit verschillende dorpen in het binnenland. Allemaal gingen ze naar Atjoni, want daar werd het kinderboekenfestival 3 dagen lang gehouden. Vanmorgen werd het afgesloten. We laten je zien hoeveel er te doen was. We beginnen bij de stand van onze oud-collega en presentatrice Astra. Ik ben Astra, standhouder van de stand Mijn Toekomstplan. En wat we hier eigenlijk doen, ik wil dat de kinderen gaan denken over hoe ze hun talenten, dus dingen waarin ze goed zijn, zoals zingen, dansen en tekenen en dat soort dingen, hoe ze dat inzetten om later geld mee te verdienen, dus om het tot hun beroep te maken. Want ik heb zelf ook als beroep gewoon mijn hobby. En het is gewoon zalig. In deze stand doe ik ook een deel van mijn beroep. Ik teken op de computer en dat vind ik leuk, verhaaltjes maken. Verhalen maken is mijn passie. Er maakt niet uit op welke manier je verhalen maakt. Soms met woorden en soms met tekeningen of met de camera of met foto's. Dat is mijn passie en daar ga ik voor. Ik heb veel eruit geleerd. En dat is van mijn talent. Dus koekjes bakken. Maar ik wil een chirurg worden. Van mijn talent wil ik geen beroep maken, want daarmee kan je echt niet zoveel verdienen. En chirurgwerk vind ik beter, want ik hou ervan om mensen te behandelen. Dus mensen gezond blijven.
vandaar dat ik een chirurg wil worden. Op het Kinderboekenfestival gaat het allemaal om lezen. Het KBF wil kinderen stimuleren om meer te lezen. Want door te lezen kom je veel te weten. Ook worden er verschillende schrijvers uitgenodigd om mee te doen aan het Kinderboekenfestival. We hebben in totaal nu al 41 kinderboekjes. Ik denk dat het grootste aantal is van kinderboekjes in Suriname door één groep geschreven. We hebben verschillende series uit, onder andere de Kinderen van Suriname serie. Het is een serie van 10 boekjes, omdat Suriname 10 districten heeft. En we in elk district een kindje van een andere bevolkingsgroep hebben geplaatst. Hierdoor komen we dus snel te weten over de verschillende bevolkingsgroepen van ons land. Maar dat kan natuurlijk ook via de computer, via internet, het wereldwijde web. Ik heet Dozan Gajasi, ik ben 15 jaar oud. Ik zoek informatie op internet, dat heb ik hier geleerd. Op het algemeen zitten kinderen met een computer te rammen en een heleboel spelletjes te spelen, terwijl je veel meer eruit kan halen, om het zo te zeggen. En dat is wat we ook doen met de kinderen hier. Zo, ze leren, wat kan ik doen met een internetverbinding die ik heb? Iets positiefs, iets educatiefs. En dat is de hoofdding. Er zijn nog zoveel stands die de jongeren hebben bezocht. En die krijg je nog te zien. Maar dan een andere keer. Want de caravan van het Kinderboekenfestival voor dit jaar is begonnen. Verschillende districten komen aan de beurt. De crew gaat nu verder naar Kommerwijnen. Daar is dit festival van 24 tot en met 26 april. Wat zie jij er leuk uit vandaag? Ja, elke dag wel, maar vandaag extra. Nu mag je mij een complimentje doen. Want het is vandaag Internationale Complimentendag. Op deze dag krijgt iedereen over de wereld de kans om een compliment te geven. Laten we zien hoe het hier is gegaan in Suriname. Deze mevrouw staat zo mooi in haar pakje. Die vrouwen zijn vandaag extra mooi gekleed. En heeft heel mooi aan. Dankjewel. So, do you want me to compliment you today? Just do. Two pretty girls, how can I not compliment you, huh? Een leuke blouse of een mooi truitje. Complimenten geven we niet iedere dag. Meestal vertellen we iemand wat we niet leuk vinden aan hem of haar. Maar vandaag, voor één dag, hebben we allemaal de kans om complimenten te geven. Zoveel complimenten. Ik ga nu beginnen. Je ziet er vandaag prachtig uit. Dankjewel. Nou... Zijn dit geen mooie schoentjes? Mevrouw, ik heb hele mooie schoentjes aan vandaag. Ja. Mooi. Zie je dat strikje? Heel leuk. Get your nerd on. Je hebt een hele mooie shirt aan. Dank je wel. En voor waar heb je deze kralen? Mijn moeder is er van maken. Nou, ze zijn heel mooi hoor. Ja. En wie zou je vandaag een complimentje willen geven? Extra? Ja. Maar zus? Mijn moeder is de beste. Mama, je bent de beste. Gabi, je bent de beste zus die ik ever ooit heb. En ja, je bent lief. Dat is een... Rodney, mijn complimenten. Je bent heel lief geweest de afgelopen periode. Keep it up. Papa, je bent een heel mooie baby hoor. Wie zou u een complimentje willen geven? Iemand zoals u. Ja, ik ben weer blij. Ja, zo gaat dat toch. En wat voor complimenten geeft u me dan? Nou, je ziet er fris uit. Fris? Ja, ik heb ook geel aan. Dus en ik kom ook zelfvertrouwend over. En dat is toch wel goed naar de gemeenschap toe. Dank u wel. Ja. En een fijne dag voor u. U ook hetzelfde. Dank u wel. Doei doei. Voor een complimentje heb je alleen woorden nodig. Je kan het zeggen tegen de persoon. Je kan het in een sms'je doen, in een brief, in e-mailtjes. En soms moet je gewoon je creativiteit gebruiken. Doe het voor me dan.
Dat doen complimentjes. It brings a smile on your face. Dus het is wel goed om regelmatig complimentjes te geven. En complimentjes te krijgen. En aan wie ga je nog complimentjes doen? Je hebt daar nog een paar uur voor. Wil je ook graag het Joyjournaal een compliment geven? Dan kan dat via onze website of onze Facebookpagina. Aboom, dat was het dan weer voor vandaag. Geniet van je weekend. Wees voorzichtig in alles wat je doet. En tot maandag. Doei doei!